Het weer wordt een prachtige dag voor even op het wetter te wezen. Maar ik op het Loonselts een simmerdag. Een simmerdag, maar ik joe nog warmte. Want om 8 uur is het nog altijd zo'n 1821 graden. En dan kunnen we nog even moeten zitten. Joen en vannacht, ik kan beter zeggen, letter joen en vannacht. Vrij helder waar. Een temperatuur vannacht tussen de 9 en de 11 graden. En met maar een milde nacht. En de wind die is zwak ontmatig, komt uit zuidelijke richting waai. Morgen, het wordt nog warmer als je het doet. We gaan morgen flink wat zinnen. Letter meer bewolking, vooral in de rim van de middag en in de joentijd. Maar de zinnen bloedt er eerst nog lange tijd bij. En de temperaturen zijn 21 rond 24 graden bij hegere temperaturen in het oosten en het zuiden. Op Eiloon 1820, ja, het gemiddeld 19 graden. En de wind, ja, die zal matig rond vrij krachtig wezen. Dus zie ik het meer en meer het zuidwesten op. En dan gaan we terug naar de orendagen. Koninginnedag, bij u droeg. De oranje zinnen er wat bij, temperatuur zomaar bij de 14 graden heen. En de wind, ja, die wordt wel wat stevig. En dan zetten we terug naar de sneeuw. Een buikje. En dan hebben we toen temperaturen om bij de 15 graden heen. Maar snel met het oors een koele dag. Maar zo'n 12 graden als temperatuur. En betekent reën of buien. En dat regenwetter, ja, de natuur roept erom. En de natuur krijgt ik in de nacht naar vrijdag een aantal pittige buien. Dat hiek nog net zijn. En we moeten morgen maar weer even in het waasje.